Hallo, ik ben Bram. En ik ben Naomi en wij zijn van Mado. Mado is een initiatief dat in het verlengde ligt van Stichting Water for Life. De stichting is opgericht door Alex Frinze met het doel om mensen in de derde wereldlanden te voorzien van veilig drinkwater. Alex ontdekte dat mensen over de hele wereld tekort hebben aan voedingsmineralen. In samenwerking met Brightlands ontwikkelde Mado een unieke mineralencombinatie om mensen over de hele wereld net een stukje gezonder te maken. Door ons hedendaags consumeergedrag en de automatisering van de landbouw is het haast onmogelijk om alle essentiële voedingsmineralen binnen te krijgen via onze voeding en ons drinken. We compenseren dit door gebruik te maken van voedingssupplementen en zijn bereid hier veel geld voor te betalen. Echter zijn deze voedingssupplementen vaak slecht opneembaar en is de effectiviteit dus niet optimaal. We betalen dus voor iets wat niet of niet goed werkt. En dit kan anders. Mado draagt bij om de aanbevolen dagelijkse hoeveelheid aan voedingsmineralen binnen te krijgen. De goed opneembare vorm en de optimale dosering maken dit drankje zo uniek. Mado is kleurloos, geurloos, neutraal van smaak. Daarnaast is het suikervrij, zoutarm en caloriearm. Je kunt het zien als een gezondheidsbooster, aanvullend op je dagelijkse voeding. Probeer het zelf maar. Wij willen Mado zo snel mogelijk substantieel naar de Limburgse en daarna de Nederlandse markt brengen. We willen opschalen en onze ambitie is om 1 miljoen liter Mado-water per jaar te gaan produceren en te gaan vermarkten. En daarom zijn wij op zoek naar bedrijven die ons kunnen helpen bij productie en/of distributie, marketing en promotie, finance en crowdfunding en die ons daarnaast kunnen helpen bij het creëren van nieuwe afzetmarkten. Dus wie van jullie gaat ons helpen om onze ambitie van 1 miljoen liter Mado-water per jaar te realiseren en de wereld net een stukje gezonder te maken?